Er zijn veel meer vrijwilligers nodig om te helpen bij de opvang van alle Oekraïners. Want voor de huidige groep is het allemaal wel een beetje veel. Als er iets is, maar een kleinigheidje, dan word je 24/7 geappt. Ja, maar echt veel appjes? Ja, echt veel appjes. Mijn telefoon staat er vol mee. En verder in het nieuws vandaag. Vervuilde grond gevonden en geen wifi meer op school. Goedenavond. De oorlog in Oekraïne duurt al bijna een jaar. En in Zeeland worden inmiddels ruim 2500 vluchtelingen opgevangen. De kans is groot dat daar de komende tijd nog meer bij gaan komen. Maar naast opvangplekken zijn er ook veel vrijwilligers nodig. Gemeenten weten ondertussen soms niet meer waar ze die vandaan moeten halen. Hi. Berdien Albrechtse is 72 en woont in Breskens. Ze helpt Oekraïense vluchtelingen in Schoondijken met veel praktische zaken. Je kunt inschrijven bij de persoonsregistratie, een bankrekening openen. Zo allerlei formaliteiten die nodig zijn om hier te kunnen blijven. Dan krijg je dus automatisch wel een band ook met de mensen. En ga je eens naar de kledingbank waar ze 2 keer in het jaar ook hun kleding mogen halen. Ze gaan naar de dokters toe en dat is je taak als vrijwilliger om de mensen er een beetje overal wegwijs te maken. What's the way she's coming? Soms in het Engels, soms via een vertaalprogramma. Maar gepraat wordt er over zaken die geregeld moeten worden, maar ook over zorgen over Oekraïne. En juist daarom is Berdien goud waard, zegt Olga. Важно, так как мы нуждаемся, к сожалению, быть тут, и помощь очень важна на сегодняшний день нашим украинцам. Ja, u spreekt met Berdien Albrechtse. Ik ben buddy van Olga Frantseva. Je weet dat ze hier komen met een rugzakje. En dat is een letterlijke rugzak. Psychisch en fysiek hebben ze ook maar net een tasje bij zich. Dus ze hebben dus helemaal niks. Dus je voelt je toch wel een beetje verantwoordelijk dat je de liefde kunt geven. En dat vind ik wel heel belangrijk als vrijwilliger. Hey Berdien. Hoi! Kijk eens wat ik gehad heb van Julia. Oh, dat is lief. Echt. Oh, die meisjes zijn wel schattig. Is ze naar Oekraïne geweest? Ja? Bij mij in de studio is zorgverslaggever Marieke Kerklaan. Marieke, waar zijn al die vrijwilligers nou precies voor nodig? Ja, er zijn er inderdaad op het moment 2500 Oekraïense vluchtelingen in Zeeland. Dat gaat waarschijnlijk naar 3500. Er is niet alleen plek voor nodig, maar die mensen moeten ook begeleid worden. En die begeleiding, zoals je al in het filmpje zag, dat gebeurt voornamelijk door vrijwilligers. Dus aanmelden op school, aanmelden bij de gemeente. En hoe beter die begeleiding verloopt, hoe sneller natuurlijk de Oekraïense vluchtelingen aan het werk kunnen of naar school kunnen gaan. Dus dat is echt wel heel erg belangrijk. Het gaat niet alleen om die praktische kant. Het gaat ook om een keer een praatje maken. Hè, van hoe is het met je? Hoe is het met je familie in Oekraïne? Dus dat is echt wel een heel essentieel onderdeel. Ja, maar ik kan me wel voorstellen dat je bepaalde vaardigheden daarvoor misschien wel moet hebben. Ja, ik vond dat Berdien dat zelf heel mooi tegen mij vertelde. Die zei van, het is wel vrijwillig, maar het is niet vrijblijvend. Hè, de mensen rekenen op je. En dat zegt eigenlijk ook de opvangcoördinator in Sluis. Dat vergt ook best wel wat van de vrijwilligers. En we willen niet mensen 40 uur als vrijwilliger inzetten. En dan, als we dat meer kunnen spreiden over een aantal vrijwilligers, is dat gewoon prettiger. Nou, betere verdeling, dus ook een beetje rust ook, als ik dat zo begrijp. Tot slot nog even, dan moeten we dus meer mensen hebben. Waar moeten die zijn? Ja, mensen die zich dus willen opgeven als vrijwilliger, die kunnen zich melden bij de gemeente waar ze in wonen. En de gemeente die kan ze dan weer in contact brengen met de juiste personen. Marieke, dank je wel. Er moet haast worden gemaakt met het onderzoek van Nederlands zeeschuim om erachter te komen of er PFAS in zit en hoeveel dan precies. Dat zegt professor Jacob de Boer, naar aanleiding van een Belgisch onderzoek. Daaruit bleek eerder vandaag dat kinderen maar beter niet in aanraking met dat schuim kunnen komen en je goed je handen moet wassen omdat er kleine hoeveelheden PFAS in zitten. Zwemmen en spelen in zeewater levert geen risico op omdat de concentraties PFAS in zeewater veel lager zijn dan in zeeschuim. Ja, ik vind het wel mooi. Dat zie je niet elke dag hier, hè? Nou inderdaad, wat er vanmiddag over de Westerschelde voer zie je niet elke dag. Een stopcontact van 5 verdiepingen hoog.
Het was het windenergieplatform Baltic Eagle dat vanuit de haven van Antwerpen naar Duitsland wordt gevaren. Daar moet het voor de kust windenergie gaan omzetten in stroom voor 500.000 huishoudens. Ondanks de harde wind trok het bekijks langs de kant. Ik ging de berichten zo nakijken en toen zag ik dat dat gevaarte daar zo vertrok. Ik denk, ik ga even gauw kijken. Ja, prachtig. Ja, en een grote sleper ervoor natuurlijk. Nee, we moeten zien wat de sleepboten erbij staan en de wind dat er nou is. En dan eb- en vloedbewegingen. Ik vind dat knap dat mensen dat kunnen. Het platform moet over 2 weken aankomen op zijn eindbestemming. Voor het burgerberaad over de Zeeuwse zorg hebben zich bijna 800 mensen aangemeld. Daar worden nu 300 mensen uit geselecteerd. Zij gaan meedenken over de toekomst van de Zeeuwse zorg. De organisatie is verrast dat zoveel mensen mee willen doen. Volgende week zaterdag staat de eerste bijeenkomst gepland. Even appen naar vrienden of een spelletje spelen op je telefoon zit er niet meer in op CSW Bestevaar in Vlissingen. Landelijk wordt gediscussieerd over een telefoonverbod op school, maar in Vlissingen is de wifi al afgeschermd. Dat is erg vervelend. Ik vind het wel jammer, maar ik snap het wel. Ja, niet heel leuk, maar ik snap het ook wel een beetje. Omdat de school natuurlijk wel wil dat we gewoon geconcentreerd met ons werk bezig zijn en zo. En dat gaat misschien niet als je andere dingen op je iPad of telefoon kan doen. De onderbouwleerlingen moesten hun telefoon al inleveren en bepaalde apps worden geblokkeerd als je toch via 4G op het netwerk gaat. Omdat wij merken dat leerlingen de afgelopen jaren steeds moeilijker vinden om alle afleidingen die ze via hun mobiel, via hun device binnenkrijgen, om die tegen te houden. En om daar weerstand tegen te bieden. Wat doe je nu in je tijd? Er staat nu een spelletjeskast of gewoon praten met z'n allen. En ja, ook voor docenten geldt dezelfde blokkade. Ook zij kunnen niet meer op de wifi. De gemeente Middelburg die heeft na onderzoek van Omroep Zeeland per direct een stop gezet op het gebruik van een speciale compost, bokashi. De bodemverbeteraar die gemaakt wordt van bladeren en ander groen blijkt vol te zitten met plastic, blik en ander rommel. In april vorig jaar kreeg Omroep Zeeland een ongeruste mail over grond die gestort was in Douwendalen in Middelburg. In de grond was veel plastic, blik en andere rotzooi te zien. Navraag bij de gemeente leerde dat het om zogenoemde bokashi ging. Bokashi, het is inderdaad een bijzondere naam, is gefermenteerd groenafval. En in Middelburg puur en alleen van bladeren. Het op deze manier hergebruiken van groenafval als bodemverbeteraar is duurzaam en kostenbesparend. En dus in trek bij gemeenten. Maar net als in Middelburg gaat het ook in andere gemeentes wel eens mis. Ik vind het er gewoon niet uitzien. Overal zit er plastic tussen. We zijn er ook niet over geïnformeerd als bewoners. Ik vind het er gewoon slordig uitzien. Vorig jaar meldde een woordvoerder van de gemeente Middelburg naar aanleiding van de grond in Douwendalen dat de bokashi pas weer toegepast zou worden wanneer het restvuil eruit zou zijn. Dit is nou zo'n plek waar onlangs een behoorlijke hoeveelheid bokashi is gestort. Als we die grond nou eens nader bekijken, zien we dat die echt niet schoon is. Fles, papier, complete handschoen, plastic, schuimrubber, heel veel plastic, mondkapjes. Wij hebben na het probleem in Douwendalen heel actief het proces verbeterd. En dat is onder meer door alle bladafval te zeven. Nou, dat proces is niet goed genoeg uitgevoerd. Het mag echt niet. En wij moeten dus daar veel beter op gaan controleren voordat we het uitstrooien. En niet alleen de kwaliteit van de grond is een probleem, ook blijken er een vergunning en een ontheffing nodig te zijn. En het blijkt dat wij inderdaad niet voldoen aan de regelgeving en dat we daarom ook alle bokashi-acties hebben stopgezet, al per direct, om het in orde te gaan krijgen. Is dat niet iets wat je eigenlijk van tevoren moet doen? Natuurlijk, als je dat allemaal had kunnen voorzien, hadden we het al gedaan. En het is niet voor niets dat ik het tegelijk stop heb gezet. En dat iedereen het daar ook over eens is. Wij moeten als gemeente voldoen aan wet en regelgeving. Duurzaamheid en circulair grondbeleid zijn prachtige termen. En wanneer je er geld mee kunt besparen, klinkt het ideaal. Maar wat bokashi betreft is er in de gemeente Middelburg nog wel op ambtelijk niveau
En qua uitvoering ruimte voor verbetering. De gemeente heeft inmiddels de bokashi in de Veerse Poort opnieuw schoon laten maken. Andere Zeeuwse gemeenten zeggen bokashi niet te gebruiken. Er waren door de dag heen flinke opklaringen. Het bleef net als gisteren vrijwel overal droog. Bij 8 tot 10 graden en een westenwind. Morgen wisselen opklaringen weer af met wolkenvelden. En op de meeste plaatsen blijft het dan droog. Het is ook ongeveer net zo warm als vandaag. En tot zover Zeeland Nu dan. Meer nieuws natuurlijk altijd via onze app en omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een hele fijne donderdagavond.